Hallo alle, het is Abram Loewen waren. Ik wil nu zijn de tweede part van mijn testimony vraag te maken. Een beetje in mijn jugendjaren, van mijn jugendjaren reden. En ik wil met een gebed afhangen. En Heer Jezus, ik kom naar die en ik vraag die, als die ware woord, mij de weet geven, hem dit tweede part van mijn testimony zo vertellen dat du dat durch mij deed, dat ik dat niet zelf doe. En ik bid ook voor iedereen wat toehoren deed, dat die kus met een bijeen zijn en het leven bewijzen en durch wat du hast in mijn leven gedaan en een anders merken in ihr leven. In Jezus' naam, amen. Ja, ik hier op den anderen audio op wo dad zich groot had gehangen en ik weet zo daar even aan en dan zo ging hij naar een centrum en hij werd eerst een hospital en dan ging hij naar een centrum en dan van als hij van het centrum naar huis kwam dan had hij kunt alles loslaten en changen, niet maar de alcohol nemen. En ik weet, zoals ik al zei, de angst wat mij allemaal, waar ik allemaal had moest met kampen, dat weet is eigenlijk alle afhankelijk te worden, de angst ervan gewoon overhand te nemen. En dat speel ik dus nu word ik die angst. Like ik word plus allemaal duiper en zin ging ik naar en krijg ze door, dat is al goed te horen, de natuur wat ik hoor, die weer al zo slag en nu wat ik niet wil, ik wil dat niet geloven dat der niet wil changen wanneer hij terugkwam. Dus hij had me eenmaal eier, die weer al eenmaal eier wat hij had moest doen. Place waar de aan willen houden en kwam hij terug en vraag ik me zo ja, dat wordt nu een nieuwe mens zijn en ik weet dat nog. We voeren top van gaan en dat ik dat is de grote vraag ik meen. En dan op den trip kocht dat ik var erbij en ik kon het niet helemaal explainen wat wij dat deed. Als ik dat dan zag. En die had mij dan zo sehr aufgestaut dat ik wil dat niet meer geloven. Ik zei, ik wil dat eerst zijn. Maar nu moest ik dat zijn, dat had gechanged. Maar nu wil ik niet. Dus speel ik zo nu weer actief ben. En ik weet dat nog krijg je. Dad wordt zo geduldig met mij. En ik kan het niet zijn. Like, ik vraag me nu allemaal een terugkijken. Hoe geduldig dad weer met mij. En ik weet dat nog eens. Ik had een gouden vriend wie daar in al dingen allemaal top. En dan kwam er een dag waar mij weer waar mom had mijn bijen alle uitgegoten. En ik werd zo dolde even. En dit is een vriend wat ik hoor. Hij zei den nächsten middag dat weer lood. Ik leek weer lood daarna naar huis gekomen en de nächsten s'morgens weer de alle uitgegoten. En dan voor een eten hij terug naar huis, naar ons huis. En dat weer een zine gewas, nu wil hij betaald gaan voor dat ik weet niet krijg waar dat zich alle wil raam nemen. Maar doe moet ik damals een decision wat bloß een zeer orechte decision weer. Maar ik weet dan al zo zeer met het drinken en met schmeken en alles. En ik geloof, jullie eerst alle bekend van allemaal van
men niet hintergrund komen. Dat speelt ik zo de jugend, de wassen op in de drinkerie en schmieken en krijg ze dat ook. En daarna wat mij nu allemaal zo wonderen, dat allemaal krijg een zin ook. Dan den dag wordt we worden zullen voor God schaffen en dingen doen voor God. Den dag wo wir han til side gesagt haben, die Kirche und Dinge doen, den Tag brauchen wir uns so haben de Wort sein einfach. Und wie du waren wir dann uns ganz da mit meinen Eltern und dann packe ich die Roots ab und dann ich in Huis rein. Und dann move ich allein. En ik weer eenmaal ook al, waar ik weer 3 getrokken. Maar dan kwam ik terug naar huis, ik weer dan nog maar zo jong. En dan kwam ik allemaal terug naar huis en is eigenlijk daar schon gereed. En dan weer ook plus wegen, we waren bloß niet vorig thuis. En nu passiert dat waar, en nu weer op bloß op een langere tijd. Das Freund grootste te move nan met mij en we schaffen allebei op 2 verschiedenste vorms. En ik moet zeggen, ik in zeer slecht leven heb ik gevierd. Dus we hebben wonen allemaal gedronken en plus einfach mal ganz voor een vinkje leef. Ik wil een ding en ik moet gaan, like, zoals we hebben allemaal al een angst gekregen en we werden allemaal de herführer voor alle parties en voor alle dingen speel ik dat zo. We allemaal met aan en we. Ik denk niet veel hoeveel mensen ik heb den orechten weg gewezen. En hoeveel mensen in mij kijken, zoals ik leven, en die willen ook zo zijn. Het is mensen niet te begrijpen. Maar zo weer op bloß, we leefden weer in zin en alle soorten dingen passierten. En dan kwam de Weihnachten, wo das Freund, waar ik met heb woonde, die hadden een zeer zware tijd wat hij daar gewoon deed. En ik wil wel zijn dat we in een jaar en hij had al trouble met zich maar hij wil dat leven nemen en nu deze Weihnachten, de een dag na Weihnachten, hebben we een grote party waar bij ons. En dus vriend kwam naar huis en jet en holt zich zijn rifle. We hadden 30 en zien hem al jet voet am hingen rond in de stoven en hij wil zich einfach bloß het leven nemen. En zij reed te lang met arm. En we wisten alle gleich wat er aangaan deed. Maar zij uit de stoven uit hier aan kwamen en braalde half. En vroeg half. En dan ging ik in de stoven aan. En hier is mijn vriend, waar ik al heb stout met heb gewoond. En een zeer buizend leven met gevierd. De zaten in zijn badenhafen, 30 aan zijn nezen. En afgedraagt al, held in humor bloos. En de zeer grazelige steht te zijn. Maar dat wird dus ik kan het niet meer begrijpen dat nog kansen geven, dat hij wil zijn leven nemen. Ik wil dus zeer daar leven aan. Voorts probeer ik met hem te vertalen, met hem te reden.
En dat wil niet schaffen. En ik kan ook niet meer krank zijn, wat we krank van geredet haben. Aber ich krieg gleich Antworten. En dat is een ding wat op mijn hart weer so sehr schwer. Van dan bij 3 jaar terug, wo ik had zult, mij door op knieën slaan of van God te bidden hou. En dan steed ik dat door, vang ik aan met flink weer te reden te aan, like wat hij denken doet. En voets doorhangen is ik zo dal wordt en afhang uit mezelf ook zo dal te worden, voets doorhangen en dan zijn leven door voor mij. En ik wil hier een klein beetje aanhalen, ik wil hier een klein beetje van reden. We zijn hier nu in een zeer zware tijd met de COVID-19. En ik hier allemaal waren, er zijn mensen wat ik probeer in leven te nemen. Wegen een virus. Wat een gruwelen deed. En alles wat door hangt in gruwelen is de slechte jas, de feind. De proef mensen wat door te krijgen dat hij kan je wegnemen. En ik heb nu een testimony gezien voor mij worden. En wanneer ik zal zijn, wat George, du dan, is hij door naar mij kijken, dat je doet hij den humor losluit. Ik würde sagen, hij zei te mij, ik wil niet. Maar dat is te laat. De vriend die had den deuren zo ganz vast te houden. Ik kon niks aan den doen. En wanneer ik terug naar daar, is daar had zich proef te hangen. Hij zegt, hij werd van middagstage opgestonden en graad naar je gaan. En had ik dat de alle uitgemerkt. En had dat ook gedaan. En ik kon er niks van denken. Te wat hij dat heeft gedaan, of waarom hij dat heeft wilt doen, maar hij heeft het gedaan. En daarom kan ik dat zijn, wanneer een mens is wat toekomt dat, wo dat is het laagste, ik kijk het zo naar, dat is het laagste waar een mens kan komen, wanneer is wat toe is. En wanneer eens weer wat dit horen dat, dit horen dat, ik zei te je, roep uit naar Jezus van je met deze kampf moeten kampen. Roep uit naar hem. Zei te hem, help me. En hij wordt je eruit reden. Mij deed dat zeer wei. Wat ik dan had moest zijn. En wat er dan worden deed. Dat wordt allemaal bij mij blijven. Ik kan dat mens niet geloven. Ik wil dat niet meer aannemen. Maar dat weer werkelijk passiert. De nächsten dag is ik opwaken en dan weet ik al bij mijn ouderen. En dat speel ik zo. Ik wijk op en dan weten ze dus, oh, dit is bloß een droom was. Ik stond ganz heftig op. En zo is ik opgestaan, wie zag ik dat ik weer bij mijn ouderen.
En je weet niet de feilung wat ik in mij had. Dus ik dat eerst beleefd had. Dus weet ik zelfs, ik was dan nog veel ouder als ik ergens video was. Ik kon niet meer slopen. En dan dronk ik nog veel dollar. Ik moest me dus ganz betapt houden. En dan vang ik het nog met pillen aan. En ik werd bloß ouder en ouder. En dan als ik eerst met pillen deed, dan kreeg ik zo'n zin dat ik would voor niks, ik had voor niks angst. Ik had een zo'n überlichen zin. Ik verloor mijn vriend. Einer die mij al wat ik had, wat nu mijn mumtje is. We waren dan al lang tukje was. En zij weer ook, ze kunnen ook meest niet alle handelen wat ik deed. En ik weet dat plus, ik zag dat wil mijn leven plus rauf ging. En ik kon er niks meer doen. En dat is wonderbaar dat ik al deze dingen had moest teruggaan. En ik leer niet. Dat kwam maar toe waar dat mij hulp zoeken deed. En deed mij in de area mental health center aan. En dan kreeg ik deze pillen dat ik kon hulp krijgen. En als ik toen daar zat en deed deze momentje wat mij zal helpen met deze counseling, als ik dat mijn leven had verteld, zij hoogte en was ik de troon van u. En ik zal me op Allah schaden. En ze kunnen het niet geloven, wat ik al alles sterk weer en ze jong gezegd weer. Maar ik geloof, du had zij mij dan zo met de palmproef te helpen. En dan dat we beslachten voor mij, dan beter en ik word plus ouder. En dan kwam dat bij een dag, wo ik allemaal zo denken dat weer een zeer slechte dag voor mij, waar ik denken dat het een van de beste delen was in dat leven waar ik ben weer wees. Er kwam een dag waar ik me dol worden deed met een jong bij de bunch. En de jong, de kleef uit van doen en weer ik den hing rond met mijn truck. En we fuhren over zijn huge speed en jucht den hing aan en daar al aan. En ik voerde dan voort. En ik weet dat nog, we dan een versterkt verlang. Maar ik kon het niet meer handelen. Die waren allebei oké. Gebleven. En ik zei God, allemaal dank dafür, dat die dan niet aan moesten doodkomen. Dat lijkt dan zo redelijk wat te worden dat. Maar zij waren allebei daar gekomen. En nou moest ik lang en versterkt zijn. Ik had lang voor de plaatsen en versterkt gehoopt. Maar een dag waar ik bloos zei, ik moet het doorgaan. Ik had het eenmaal gedaan en ik moet het doorgaan. En dan voer ik doorgaan naar de police station en zei ik te daar. En we hadden het dan ook al bereid met de lawyer en alles dat ik me vandaan turning. En dan voer ik doorgaan. En dan duiden mij aanstappen. En dan duiden voet de immigration aan mij phone. En dan weet ik de vast. Ik kan niks doen. En de charges wat de hond hing me lag, voor wat ik had gedaan, die waren zeer hoog.
Ik wist de tijd meest niet hoe ik zou handkijken, maar ik anfang te denken über hoe lang ik er op eens nog moet gaan ben zijn. Voor wat ik had gedaan. En ik had al eenmaal zeer veel trouble met de plaatsen gehad. Ik weer van jong aan verken wat ik vast weer. En ook verken wat die hebben mij probeerd te krijgen. En die wachten voor deze dag speel ik dat ze, want zij mij eenmaal mal worden gaan. En hij zei me dat dan ook. Dat nu weer dat lang genoeg. En die doen wat zij kunnen te mij toezetten voor wat ik had gedaan. En ik heb me dat ook alle verdiend. En door ben shit gaat me maar aan. Door ben vang ik me aan te zijn. Waar ik weer hergekomen, wat ik alles had gedaan en wat ik nu alles wil losing. Ik word dat never vergeten. Door ben damals en du weer een beetje in gang. Du voel ik damals Jezus. En ik zei niet allemaal, ik heb hem door dan gespeeld. En ik had dat dan ook al gewist dat hij door weer. Maar ik had dat geschenk in mijn hand. En jenk raam met dat. En ik moet dat never op. Maar hij weer dan bij mij. Want ik ook zo slecht weer. Door ben kan ik afhangen in de Bijbel te lezen. Vang ik aan over mijn leven te denken. En ik wil beter speel ik dat zo. Ik wil omdraaien en niet maar de mens zijn wat ik wil. En toen kwam ik dan, zolang ik moest 3 maanden op baan zijn. En dan nam de immigration me met en die leidden me dan plus maar uit. Uit de verder uit is ik eerst wat toen weer voor de immigration me wil. En ik zei allemaal dat wird dus een miracle. Ik weer met zoveel mensen in de stof ben. En ik weer de einzige wat er dan eruit kon doen. En dan had ik nog mijn kort wat ik zo daar gewoon voor wat ik had gedaan. En dan nog mijn immigration kort. Dan is dat is over dat ik beten weer. Dan moest ik door ook voets waren tekort. En ik weet dat dan was ik een half gevraagd geweest. Dat luidt zo aanmelig dat ik voor moeten een stoot aanhouden. En ik geloof allemaal wegen dat ik uit de steeds eruit zal. De honderd ook klaar ik eruit zal. Dat ik gaat me met dat helpen dat ik niet bruk lang aanhouden. En nu wisten dat ik me weer eruit stappen. En dan kreeg ik, voor wat ik had gedaan, kreeg ik 5 jaar probation. En wanneer ik dat probation niet would halen, dan moest ik 2 jaar aanhouden. Maar dan kon ik door de steeds zelfs fahren. En ik kon het nog einmal niet alle begrijpen, voor wo wunderbar Gott heeft geschaffen, mij met dat de grote mens geholpen, door uit te komen. En dan in Anfang hier in Saskatchewan te merken. Maar dat wordt nu een beetje lang. Ik ben een beetje dieper gegaan als ik wil. En nu wil ik hier groot abheren. En dan wil ik mijn nächste reden van het bevrijdende leven en zo weer. En wo ik Jezus heb kennengelernt. So, ik wens je alle Gott te zijn, bij het nächste Mal.